Nee, ik ben Hilbert en ik ben blindentolk. Alles wat visueel is, ga ik vertellen. Als ze wat kunnen horen, hoef ik niet te zeggen, kunnen ze zelf horen. Het is een gewone voorstelling. Het zijn dus niet voorstellingen speciaal voor blinden. Er is gewoon een voorstelling, daar komt het publiek, die kunnen wel zien. Oude mensen, jonge mensen, iedereen komt. En als je blind bent of slechtziend, kom je gewoon ook. Je koopt een kaartje, je gaat ergens zitten. En dan krijg je een koptelefoon. En die koptelefoon heeft een kastje, daarmee ontvangt hij een zendertje wat achterin staat, achter in de zaal, achter glas, en daar zit ik met een microfoon. En die microfoon, alles wat ik daarin zeg, wordt gezonden naar al die kastjes van al die blinden en slechtzienden en die horen mij dus praten in die koptelefoon. Dus de voorstelling begint, Mozart komt op en ik zeg in die microfoon, Mozart komt op. Dat horen al die blinden en dan begint Mozart te praten, hou ik mijn mond. Want dat kunnen ze horen, ze zijn blind, niet doof. Vooraf aan de voorstelling hebben we een inleiding. Dan ga ik alvast wat belangrijke dingen vertellen. Bijvoorbeeld hoe het decor eruit ziet, hoe de kleding eruit ziet. Want als ik dat tijdens de voorstelling ook nog moet vertellen, dat is niet te doen. Dus een aantal dingen zeggen van tevoren. Ze mogen ook dingen voelen. Deze stoel hebben ze gevoeld. Dit is de stoel van de keizer. En dan kunnen ze voelen hoe mooi dat versierd is. Soms krijgen ze stukjes kleding. Als we mazzel hebben, mogen we het toneel op. Dan gaan we op het toneel lopen, gaan we voelen. Hebben ze nog beter beeld, ook vooral van afmeting. Want het is soms heel groot, staat daar een stoel, staat daar een stoel. En als je heen en weer bent gelopen tussen twee stoelen, dan realiseer je pas wat er op dat toneel gebeurt. Nou, dat is het wel zo'n beetje.